Goeie. Welkom weerom bij de podcast Verskillend mij het wit en mij de wraad. Dit is de introductie tot de tweede serie en die heet het Ferbûn. Jeften en verplichtingen voor elsenien. Het centrale verhaal in de vorige serie wie het verhaal van de verlenne zoon, als eens de verlenne zwannen. Maar we hienen het benamen oer de jongere broer, die uitnijd wie, maar doe weer thuis kwam naar zijn heit. De jong feind wil net thuis blijven, want hij wil vrijheid ha en hij wil willen hebben in het leven, dat hij hier de euvele moed om zijn heit het erfskip hiel te vragen en om dan hem de regen te keren, hem en zijn oudere broer. En mij denkt dat de eerste tijd dat er tegen de wille hier en toch dat er het beste dien hier. Maar het duurde net zo lang, want hij smeert het jild maar om hem heen en doet dat op weer, doe weer een hongersnood. En doe rekken alles op. En zo dwaan de kamer tegen in de benering. En daardoor kon er ook weer bij de bezinning komen en sjoch zijn heit hoe er weerlijk weer. En doe hier er ook de moed om hemzelf te vernederen en weer naar huis te gaan, om te zien wat Heit hem nog hebben wil. In de laatste aflevering hebben we ook gezien wat Keith Green zei van dit verhaal. Ik zal het nog een keer lezen. Het is mijn verhaal en het is vaak dien verhaal. Het is een verhaal van elsenien die ooit de liefdevolle handen van de schepper verleert om deze wraadske wij alleenig aan te lezen. Dan, als ze bloembollen krijgen te eten, realiseren ze haar dat er eerne een heid is die ze haar diesenig heugen kennen. En wanneer ze eindelijk weer naar huis gaan, in de verwachting een doorveger voor hem te worden, in steed daarvan, jouwt ze een koninklijke behandeling. Dat is het verhaal van de verlenne zoon, Keith Green. Oh ja, doogt dat wel? Is het net zo dat Jezus hier het verbondsvolk daar spreekt, het volk van Israël? Is het dan net zo wat mij vertelt, doet ik jong weer, dat dit verhaal is oer en voor minsken die hikken en teind binnen in de christelijke gemeenschap? Ja, dat het alleen nog maar oer verbondsben gaat? De oren die binnen en teind binnen buiten deze gemeenschap, ja, dat binnen de verworpenen, want die binnen dags net uitkiezen. Die jaren net bij het Ferbûn van de liefde van ons God. We willen dit nou verder uitpluizen in deze serie. En daarom beginnen we een keer in Genesis en van Genesis gaan we naar Jezus toe. We beginnen bij Noach naar de grote watervloed en van daar gaan we naar Paulus naar de Pinksterdag. We zullen een soort droomvlecht maken over de hele geschiedenis en zo de punten te verbinden die we tegenkomen om een begrip te krijgen over Gods Ferbûn met de hele schepping en zo dwaande met alle mensen. Ja, het is in Gods liefdevolle zorg voor zijn hele schepping dat er zijn eigen zoon joen had om zijn koninkrijk weer in water te maken. Dat staat er in Johannes 3, het 16e vers. Mij denkt, er is maar één genade Ferbûn terug de geschiedenis heen. En dat begon al in de oude tijd, maar dat is terug de eeuwen heen uitgebreid en groter en beter worden. En in dat Ferbûn jouwt God zijn grote genade. Jeften voor alle mensen, maar dan ook verplichtingen. Aan het eind van deze introductie wil ik je nog een verhaal vertellen over de tijd dat we in China woonden. Het was 8 jaar jong en het was zo'n beetje het jaar 2010. En we zitten in een lietsdorpje in de bergen, die bij de ragende rivier te vinden binnen.
En aan een van het dorp, daar staat een kerkengebouw. En op de voorkant van het kerkengebouw, daar binnen woorden en Chinese karakters schilderen. En als we zoeken naar de Chinese karakters, dan kunnen we lezen dat God houdt van de minsken van de aarde. Nou, deze 8 jaar jong willen mijn vrouw en ik in het kerken wezen bij de gemeente van ons Heer Jezus. De bergen binnen het zuster, maar het lucht schittert overal van het vuurwerk. En er binnen grote knallen en knetterende geluiden die haar een echo smieten door de bergen. Maar van de lietse bergpaadjes, als ze nou omheen komen of naar onderen gaan, zullen we meestal met luchtjes in kleurige kleding naar de kerk gaan, om zo mijn waar en mijn God het hier te besluiten. En daar willen we ook bij wezen. Want we willen dit ervaren en de geest van God ervaren. We zitten maar een beetje achter alle oren mensen, want we verstaan er toch geen wat van. Op een eind komt er nog een man naar binnen. En achter hem volgt trouw zijn hoen. De man sjocht het net. Hij gaat links aan de regen in, werd de malje zitten en de hoen bloed staan, tuin bij mij. Dat ik druk zijn kont naar onderen en zes, ga je maar zitten je. En dan boeg ik me oor en fluister je de hoon toe. Du bist ek welkom hier. Het doogt net wat er voor op het kerken staat. God hier net alleen de minsken van de wereld zal leven, dat er zijn zoon stuurde, de hele Skepping hier ter leef, ek alle besten, en daarom yes toe er ik bij, zit er maar net in. Ik hoop je zat die interesse weg te hebben voor deze tweede serie over het Ferbûn, Gods Jeften en verplichtingen voor alle mensen in de wereld. En daar willen we ons op richten in deze serie. Het kan wezen dat de komende maanden dat ik het net elke week ontierd heb om een nieuwe episode erop te zetten, want ik heb ook andere verplichtingen deze tijd en dat moet ik eens echt nakomen. Maar ik zou ze zeggen, ontzettend.